Spanje is een populaire vakantiebestemming. En vandaar dat wij elke week hierover praten op de Second Homebeurs. Vandaag is allereerst met jou. Pascal, welkom. Dankjewel. Goedemiddag. Ja. Ik heb een aantal dilemma's voor jou. Dus ik ben benieuwd hoe jij kijkt. Sangria of paella? Paella. Ja, toch wel? Ja. Een stedentrip naar Valencia of Madrid? Ik ben een strandganger, dus ik moet voor Valencia kiezen. Nou, leuk dat je er bent. Vorige keer zat je hier bij mij aan tafel, toen vertelde jij Castel of Dunas bestaat 25 jaar. Toen hebben jullie het nog niet gevierd, nu inmiddels wel. Ondertussen hebben we dat uitgebreid gevierd met z'n allen. Hartstikke leuk. Ja. Ja. Jullie hebben verhuur en verkoop. Ik weet een beetje hoe dat werkt nu in Spanje. Maar hoeveel woningen bieden jullie dan aan? In de verkoop, hebben wij in de drie regio's waar we actief zijn, de Costa Blanca, Costa Calida en Costa del Sol, in totaal zo'n 2.500 woningen in de verkoop. Dat is wel veel. Maar merk je dan dat één regio populairder is? Nee, wij proberen dat wel gelijk verdeeld te houden. Ja. Nou is het zo tegenwoordig dat je als makelaar een API-certificering moet hebben. Waar staat dat voor, API? Het staat voor Agente de Propiedad Immobiliaria. En dat kunnen we vergelijken met het Nederlandse NVM-certificering. Ah, want vroeger moesten de makelaars in Nederland beëdigd worden. Ja. Maar dat geeft wel vertrouwen, denk ik, aan potentiële kopers. Het zorgt voor een opschoning van de markt. Alleen de mensen die echte vakkennis hebben en de cursus gedaan hebben en geslaagd zijn, mogen nu nog actief zijn. Ja. Dus ja, dat is zeker een bescherming voor de consument. Ja, en voor jullie ook fijn natuurlijk. Ook denk ik. Ja. En is het nou zo, dat omdat jullie ook verhuur doen, dat iedereen zomaar zijn vakantiewoning mag verhuren? Hangen daar nog regels aan vast? Daar hangen regels aan vast. Dan kunnen we een scheiding maken tussen korte termijn en lange termijn. Ja. Lange termijn mag men altijd verhuren. Er zijn geen licenties voor nodig. Maar voor korte vakantieverhuur heb je een verhuurlicentie nodig. En wat zijn korte verhuur, bijvoorbeeld 6 weken per jaar of zo? Of? Alles onder de 3 maanden. Ja, dat is wel. Dan tot slot, er is een enorme klimaatverandering bezig. Afgelopen zomer was het heel erg warm. Ja, wat zijn de verwachtingen dan in Spanje op dit gebied? De verwachting is in ieder geval dat het in de winter ook warm wordt natuurlijk. En dat is goed nieuws. Wat ik wel moet zeggen, hoe dichter bij de kust je zit, hoe minder last je hebt van die extreme hitte. Ja. Dus de zee brengt een koele wind. Koele wind mee, ja. En het is natuurlijk vooral voor overwinteraars ook wel weer lekker dat het in de winter wat warmer is. Je komt naar Spanje voor de zon, niet voor de regen. Ja, nou, dankjewel. Dat je er was. Fijn, Pascal. En wil je meer informatie over Castellas Dunas of een van de andere onderwerpen? Ga dan eventjes op onze website rtl.nl/wayofliving.